De regering gaat mensen zonder water helpen. Dat heeft het ministerie van Financiën bekendgemaakt gisteravond. Er zal binnenkort een akkoord worden ondertekend met Aqualectra. En de bedoeling is om de energie- en waterarmoede op het eiland aan te pakken. Er zijn op dit moment meer dan 1300 huishoudens waarbij mensen afgesloten zijn van water en stroom voor al langer dan een maand. En waarbij er ook sprake is van een openstaande schuld. De regering wil daar nu iets aan doen om te zorgen dat de mensen voor de kerstdagen worden aangesloten. Het is een samenwerkingsproject tussen de minister van Financiën, de nieuwe kabinetchef van SOAW, Jason Vullink, parlementariër Michelangelo Lo Martinez van KEM en Aqualectra, zo is het ministerie bekendgemaakt. En in grote lijnen kunnen we zeggen dat mensen die in aanmerking komen, die dus geen stroom en water hebben en ook een openstaande schuld, dat de regering daar 50% van de schuld van betaalt. Aqualectra kwijt 25% van de schuld, dus die zorgen ze dat die schuld verdwijnt. En de mensen zelf moeten 25% betalen, maar dan wel via een bepaalde betalings